avonturen, de avonturen, de avonturen van Bas. Pom, torom, padom, lalalai. Lilith, oh, Anna, hallo jongens. Ja, dit is weer de avonturen van Passion. Ja, vanaf Loepo, hè, natuurlijk. Nou jongens, het is een beetje, ja, het is eind augustus. Ja. En dat betekent, jongens, dat we een beetje in de herfst van de zomer zijn gekomen. Ja, leuke woordspeling. Ja, de herfst van de zomer. Nou, dat wil natuurlijk zeggen, jongens, dat de zomer, ja, een beetje op zijn eind is. Dat het bijna voorbij is. En, ja, dus daarom is het ook ietsje minder weer hier op Loepo. Maar dat mag de pret niet drukken, jongens. Nee. Want het is nog steeds heerlijk weer om lekkere stukken te wandelen. Hier over het strand. Nou, jongens, dat doet dus iedereen op Loepo. En ja, dat maakt ook dat het vrij druk is, jongens. Ja. Dus ja, je kunt over de koppen lopen, zou mijn moedertje zeggen. Ja, ja. Nou, dat betekent natuurlijk, jongens, dat, ja, dat je overal mensen ziet als je aan het wandelen bent. Nou, dat is op het strand zo. Maar niet op elk strand. Nee jongens, nee. Want ja, op stranden, ja, waar ik zelf ook wel bekend ben. Ja, dus waar ik de weg al weet. Ja, dat is allemaal heel druk. Maar jongens, op dat strand daar loopt nooit iemand. Nee, dat snap ik zelf niet geheel. Maar goed, jongens, daar gaan wij dus wel naartoe. En dan zijn we heerlijk rustig alleen. Heerlijk heel eind wandelen. Dus jongens, ik loop hier via de dijk. Loop ik naar het strand toe. En ja, dan ga ik daarheen. Ik ben heel benieuwd, jongens. Ga je mee? Ja. Kom, kom. Ja, jongens, ja. Nou, ik ben nu het hele stuk hier langs die dijk gelopen, jongens. En nu gaan we daar de duinen in. Ik ben heel benieuwd wat daarachter is. Lijkt me een prachtig strand. Ga je mee, jongens, ja? Kom, kom. Pom. Oh, hier. Ah, jongens, ja. Nou, kijk nu dan toch. Een prachtig uitzicht, jongens. Nee, ja, dat is toch. Dat vind je nergens, jongens. Nee, dit is uniek. Ja. Nou, jongens, ik ga weer heerlijk verder lopen. Ja. En ook om niemand te bekennen. Nee. Jongen, kijk dan man, hè? Ja. Er zat er een bordje, dat zie je toch? Drijfzand. Wat? Hè? Daarom loopt hier niemand, ja? Maar moet je weten hoor, als je hier woont. Nee, ja, meneer, die heb ik helemaal niet gezien, meneer. Ik loop hier een beetje met gevaar voor eigen leven om jou een beetje te redden, ik lijk je gek. Bedankt, meneer. Ja, dag meneer. Hartelijk bedankt, meneer. Dag meneer. Jongens, toch. Er stond er gewoon een bordje dat hier drijfzand is, jongens. Dat heb ik niet gezien. Oh, ik heb ook altijd pech. Nou ja, jongens, ik moet in ieder geval eerst mijn voeten gaan wassen. Want het zit helemaal onder de drijfzand. Nou, ik ben in ieder geval blij dat die meneer hier was om mij te komen helpen. Want anders was ik hopeloos weggezakt. Ja, jongens. Nou, jongens, ik zie jullie de volgende aflevering weer, jongens. Ja, dat is dan een compilatie van het afgelopen seizoen, jongens, ja. Dus het zomerseizoen voorbij en dan gaan we weer de winter in. En dat is maar beter ook, want dan zit ik toch wat meer thuis. En dan gaat toch ietsjes minder mis, hoewel. Nou ja, jongens, ik ga gauw naar huis, want ik krijg ook hele koude voeten. En ik zie jullie de volgende aflevering weer. Ja, toedeloe. Oh, jongens, toch. Oh.